Dat er zo nou en dan wat vernield wordt, hebben ze intussen onwend bij SC Bolzert. Vooral de tribunes zijn wel gauw eens doelwit van vandalen. Maar dat mensen bezocht aan een van de tribunes in de brand te steken, dat is nee. Dit is ook gebeurd eind vorige week. En onze treinknecht Klaas Landman die kwam dus eventjes zien de ronde doen. En belt mij. Hij zegt, moest eens even kijken wat er nou weer gebeurd is vannacht. Dit is nu wel heel erg. Dus dit vinden we dus op dat moment even het toppunt van nou, daar moeten we even wat aan doen. Want dit gaat zo niet langer. Vooral in de zomervakantie er jongens en nachts een soort jeugd te vinden op het vrij toegankelijke sportpark. En die litten haar sporen na. Het kost het SC Bolzert en de Oren Sportvereniging een soort geld. De netten binnen vernield. Er binnen, dus even kijken, goaltjes, die kosten €1300 per stuk, aluminium goaltjes. Die willen gewoon sloopt. We hebben dus nog 3 goaltjes die dus gewoon sloopt binnen. En ja, die kosten toch gewoon, nou, dat is zo net zei, €1300. Dat is heel vervelend en dat is op een gegeven moment, ja, je kan het altijd wel over je kant gaan laten, maar ik denk, we moeten nou toch nog eens een keer actie ondernemen, want zo kan het niet. Vlieden hier binnen er al bordjes ophong, maar nog kan de politie niet dwan. Alleen nog als de jeugd betrapen wordt, kan de politie ingrijpen. Ja, dit gebeurt 's nachts. Normaal slapen wij dan natuurlijk. Dus je kan nooit op heterdaad die mensen betrappen. Het bestuur wil nou zo gauw mogelijk met de politie en de gemeente om de tafel om nieuwe maatregels te praten.